Wilst te blijven? Oké. Het heeft toch geen einde. Als de mich maar niet zuus, als het mensen met de roos. Vond ze nog een beetje ervan, hoor. Ja, ik vond het een geweldige avond. En ja, we hebben natuurlijk de laatste 4, 6 weken flink moeten repeteren. En als dan hier vanmorgen komt om 9 uur om de boel op te zetten en de soundchecken. En ik merk ze gewoon gedurende de dag dat het langzamerhand begint te komen. En door met Chris een geweldige sound. Ja, en de sound hebben we vanavond nog een keer neergezet. En als ze dan met een ganse zaal hier kunt gewoon gewoon feesten, want dat is het eigenlijk, hè. Ja, dat is dat gewoon geweldig. En als band, ja, voor ons is het pas de tweede keer dat we live optreden. Ja, is dat gewoon het ultimum. Niet onverdienstelijk allemaal. En zijn ze toes nu ook wel blij dat ze wat meer toes best of niet? Nou, veel repeteren we mee toes in de garage, dus ik ben altijd wel toes. Maar ja, ik ben er eigenlijk ook gewoon niet. Dus in ieder geval zijn de buren misschien dan blij. Ja. Voor even weer, geniet ervan verder. Dank u. Meneer Van Rutten met zonder van. Heb ze een beetje dicht kunnen tuinen vanavond hier? Ah, ik vond het echt geweldig. Ik vond het geweldig. Die stelt zich het voor van zo'n avond. Het begint gaat te schrijven en gaat te oefenen. Ja, het oefenen vond ik al top met zo'n band. En ik maak echt een dik compliment aan de band, maar zeker ook aan de techniek van de carousel. Ja, want ik kan ze nog zo mooi spelen, er moet toch iemand goed aan de knoppen zitten en aan het leeg. Het was sfeervol, het was... Ja, ik vind dat geen hoogtepunt. Stond in het programma een beugje. En het is zo. Het is geweldig. Het zal een heel kunst zijn om dit te gaan overtreffen natuurlijk. Moest het ook niet proberen te evenaren, maar Suus, hebben ze ideeën voor... Ja, er zijn nog zoveel protestsongs of zoveel mooie liedjes die ze van de Limburgse tekstkens voorzien. En dan hoeven misschien niet eens protestsongs te zijn, maar pak het repertoire van de Beatles, pak het repertoire uit de jaren 60. Nou, volgens mij kennen ze nog jaren vooruit. En ik denk dat er wel een publiek voor is. En misschien moest het genre dan iets anders pakken, niet protest, maar liefdesliedjes. Of... Liefdesliedjes. Dat is een romanticus, geluid ze ook nog in Sinterklaas. Ja, op 21 november heb ik een afspraak met hem. Dat hebben we al begrepen. Oké, dank je. Ja, dat is best wel eens dekker hier. Wat vond ze van vanavond? Ja, geweldig hè. Dat is toch uniek. Zo, ja, dus wat dat betreft denk ik voor herhaling vatbaar. Ja, of het te herhalen is, dat weet ik voor niet. Met zo'n is natuurlijk tricky. Lastig, maar ik moet zeggen, ja, zoals wat jullie allemaal nog maanden hebben geoefend. Met grandioze basistekst en dat nog eigen dialect omgeschreven, denk ik van ja goed, dit is uniek, dat Suus Sabine nergens. Dus wat dat betreft, ja, klasse. Marco, onze man van de PR, nu eens een keer aan de andere kant voor de microfoon. Bedankt. Hoi, dank. Wie gaat het vanavond? Nou ja, volgens mij ging het goed vanavond. En ja, ik ben heel erg blij met wie Sandra het liedje heeft gezongen. En ja, de rillingen lepen over mijn rug. En ja, een beter compliment kan ik niet zeggen, niet geven. Bedankt ook dat ze me willen meedoen, bijdragen. En we kijken allemaal uit naar een volgende geweldige avond. Wat zou dat kunnen worden? Volgens mij zijn er nog genoeg protestsongs. En het moet wel zo gaat zijn van, dat in deze zaal past ook wat klein gezongen kan werden. Zeg maar. Dus ik denk dat we het in deze sfeer moeten houden. We houden het intiem en voor een kleine groep van gelukkigen. Dankjewel. Nou, ik wil maar Gert dat de zaal 2 keer zo groot wordt. Want zeker 50 lui extra hij ook net zoveel plezier ervan gaat. Dus. Zonder meer joh. Ik ben er met die gewoon om 3 keer kunnen verkopen vanavond. Maar ach ja, we doen het over het met moeten doen. Dank je. Oké, graag gedaan. Goedenavond. Ik kom er even bij zitten. Dat is schoon, dat gaat voor de winkel zetten, gezellig. Wat vond je van vanavond? Ik vond het geweldig. Ja, ik wist niet wat ik moest verwachten, maar dat was echt geweldig. Nou, dames en heren, hebben behoorlijk hel gewerkt om het bijzonders te brengen. En ik geloof dat de indruk over het algemeen wel positief is. Het is eigenlijk positief. Ik denk ook dat als er hier op beperkte schaal cd'tjes van die persen, dan moet het behoorlijk gaat. Er moeten cd'tjes geperst worden. En wat vond ik hier, mevrouw? Geweldig. Ik heb echt genoten. Heel erg leuk. Goeie teksten, leuke muziek, goed orkest. Ik heb echt genoten hoor. Heel erg leuk. Wat bracht u hier vanavond?
Ik was eigenlijk VIP. Ik was uitgenodigd door alleen mee te komen. Ik had gebeld deze week. Ik stond in de kelder te latexen en ik hoorde dat allemaal van die. En ik wist gar niet waar de carousel lag in de lijn. En alleen is goed geweest om mij hier naartoe te lokken. Ik hoor latexen. Ik begreep dat het initiatief van het liedje ook te maken houdt met het idee om ergens te gaan verven. Misschien is dat een mooie manier om hier vanavond te sluiten. Zinvrucht nog een keer terug? Ja, zeker weten. Want ik vind het ook fijn dat we zo'n buksje met krijgen. Met de tekst kan ik zelf toes gaan oefenen. Dus, ja, dankjewel. Hè. Het was fantastisch, hè. Het was fantastisch. Leuke avond. Ja, echt leuk. En wat sprong eruit? Nou, het enthousiasme van iedereen vond ik eruit springen. Gewoon iedereen vond het gewoon hartstikke leuk om eraan mee te doen. En het publiek was leuk. Het sprong verder niet een specifiek nummer uit, maar gewoon enthousiasme. Het was echt leuk. Heel goed antwoord, denk ik. Deze dan Smit? Ja, want we hebben het er net over gehad. Van God moet vrijelijk moet voor een zeker doen. Misschien een ander thema weer, maar jazeker. Ben ik er weer bij. Zou je het net al over liefdesliedjes? Ja, bijvoorbeeld. Ja, liefdesliedjes. Ja, daar kent ze natuurlijk alle kanten mee doen. Daar heb ik er nog wel een paar in mijn repertoire. Wordt vervolgd, zou ik zeggen. Bedankt. Hey Ben jong, best een beetje tevreden. Ja, super tevreden. Maar man, echt, ik ben apetrots op wat die mannen hier teweeg hebben gebracht. En de reacties zijn heel positief. Mensen zijn laaiend. Ja. En volgens mij gaan we ook bussen kunnen hebben. Bussen, ze zijn niet alleen laaien, maar ook gelaaien. Want ik heb al plannen gehoord voor vervolg. Ben je er blij mee of moest er nog even niet aan denken? Nou, blij ben ik er wel met, maar niet met mij. Nee, wat ik al zei, Deuzing, 623 mailtjes. En ik denk, zeker 20 uur per week hier aan gewerkt, is goed geweest zo. Het was uniek en ik denk, wat ik zei, nu die unieke momenten met maken. Het geboorte van het eerste kind is er gaat en dit is even mooi. Geweldig. Super. Ben, hartstikke bedankt jong. Dus ik geniet ervan. Hoi hoi, tot later. Het was dat ik hem niet goed versteed.